Welkom weer bij het wrakseljen met het wut en met de vraat. Vorige keer, dat weer de eerste podcast, hebben we het gehad over de Earste Psalm. Eerst hebben we gezien wat de psalmen eins binnen en ook wat voor soorten psalmen, wat voor genres er binnen in de psalmen. En dus zeggen we dat de eerste psalm is een wijsheidspsalm. Nou zou ik denken, als dit een wijsheidspsalm is die u wat leren wil, en die is uitgekozen als de eerste, nummer 1, dat wel tegenwichtig wezen moet en dat het echt een psalm is die we bestuderen moeten en zien moeten wat wij ermee doen kunnen. Nou weer het duidelijk dat die eerste psalm had het over twee groepen minsken. Er binnen de kweerminsken en er binnen de goeden. En de kweerminsken die binnen ook spotters neemt. Die hebben de gek met wat? Ik zou denken die hebben de gek met die oorlog, de goeden, die graag de wet van de Heere uitzieken willen. En daarover mimmer je. Daar hebben ze tegen nacht aan. En de spotters die hebben daar de gek mee. Nou zegt de psalm dat de goede mensen dat binnen de rjochtfeardigen en de kweerminsken dat binnen de sûnders. De eersten die hebben de zegen van de Heer en mijn harren gaat het goed. En de Heer beschermt harren. Maar die oren die rekken op het doel. We hebben besloten mij te zeggen, maar is dat eins wel zo? Is het net zo dat alle mensen eins gelijk binnen? We hebben alle wat goeds en we hebben alle wat verkeerd. Is het net zo dat de Bibel zelf zegt dat we alle jaren sûnders binnen en dat er geen één rjochtfeardig is? Wat doen we daarmee? Hoe stiet het dan over de eerste psalm en hoe kunnen we dat oplossen? Daar zullen we het over hebben in deze podcast. Het lijkt me dat de tekst die het meest duidelijk is over alle mensen binnen sûnders en er is net één die het goed docht, dat dit vinden is in Paulus zijn brief aan de Romeinen. Dat het lijkt me goed om daarna te zien, waar had Paulus het over en waar had er die informatie voor. Dat we zeggen naar de Romeinenbrief, het tweede hoofdstuk en dan de versen 10 en 18. Het is zo beschreven stiet. Geen menske is rjochtfeardig, ek net één. Er is net één met begrip, er is net één die God ziekt. Alle jaren binnen ze op het doel rekken. Mijn waar binnen ze te wijsmieten keert. Nimmen docht wat goed is, nog net één. Een iepen graaf is haar kiel. Ze broeken de tongen om te bedragen. Hjirre van koelt haar achter de lippen. Ze hebben de moelen vol van vervlokking en bitterens. Ze binnen der gauw bij als er bloed te vergeten is. Verwoesting en ellende teken je haar paard. De wij die te vrede brengt, hebben ze nooit van witten. Ontzag voor God stiert haar net voor de eigen. Nou, dat lijkt het duidelijk. Dat lijkt het erop dat Paulus zegt dat er geen één goed is, dat ze alle jaar op het doel rekken binnen, dat ze alle jaar verkeerd binnen. Maar laten we uitzieken waar er dat voort had. Faaks hebben we een Bibel met verwijzingen, dat we uitzieken kennen waar Paulus die informatie voort had, want het komt van het Oude Testament. Het eerste stuk, de eerste 3 versen, 10b en 12, komen van de 14e psalm. Ik wil de 53ste psalm. Wat zoeken we in de 14e psalm? Dwazen binnen het die denken der bestiert geen God.
verdoen en griezelig binnen haar dieren, er is geen een die het goed docht. De Heere zocht van de hemel del op een minsken, of er ek een is die zijn verstaan broekt. Een die God zieket. Alle hjirre binnen ze afwijkt, mij en wat ontaarde. Geen een die het goed docht, al heel en dol net een. Het lijkt het correct hetzelfde. Maar, denken alle mensen dat bestiet geen God? Dat docht toch net? In het volgende vers zullen we, weten die kweermeesken dan alle hjirre van neert, die mijn volk verslinnen als eten ze breer. Hier zullen we dat er twee soorten meesken binnen. Er binnen de kweermeesken en er binnen de meesken die de Heere aanroepen. Want iets verder zullen we in 6, de Heere is de beschermer voor Israël. En in 5 zullen we, dat is het rjochtfeardige volk. Dat we zeggen, ik al lieke het erop dat Paulus zei, alle mensen binnen op het doel rekken en er is geen een die het goed docht. We zeggen nou in de 14e Psalm dat het net zo zegt. De 14e Psalm zei correct hetzelfde als de eerste Psalm. Er binnen goede mensen en er binnen kweermeesken. Er binnen mensen die de Heere ziekje en de wet nijlipje hollen en er binnen mensen die het neer met God dwaande hebben. Nou, we zullen verder zien waar Paulus nog meer over had. Vers 13 komt uit Psalm 5 vers 9 en 140 vers 3. En daar, als we die opzien, ik had er nog geen tijd voor, dan zullen we dat daar binnen ook weer twee groepen mensen, de kweerstichters en de rjochtfeardigen. En dan, vers 14, komt uit Psalm 10, het zesde vers, en dat komt uit de Septuagint, dat is eins de Griekse vertaling van het Oude Testament, uit het Hebreeuws. En daar gaat het echt over twee groepen, de vijanden van het volk van God zijn over het volk van God. En het laatste vers komt uit Psalm 36, vers 1. De goddelozen tegenover de oprechten van hart. Maar er zijn nog 3 versen, 15 en 16. En dat komt van de profetie van Jesaja. En daar is wat oors. Want hier spreekt God terug Jesaja tegen het volk van de Heer. Tegen Israël. En daar zegt er, de Joden binnen in de band van het kweer. Het is haar min ontkam. Ze had de Heer de recht akkeerd. Ze had de aardgoorden volgen. En nu liep ze krek als de oren meesken omheen. Inderdaad, we zeggen dat het volk van God verkeerd is en verkeerd docht. Maar aan het eind van dit hoofdstuk 59 in Jesaja, daar zeggen we dat er toch een lietse groep mensen is. Een rjochtfeardig útplúzje. En die had berouw en die bekeert haar tot God. En God komt te haar in zijn genade. Dus uiteindelijk is het weer 2 groepen mensen. Maar de 2 groepen mensen zijn net altijd te zien als het volk van de Heer en die ter boeten binnen. Nee, we zeggen in Jesaja dat die lijn, de grens tussen de goeden en de minnen, die kan echt dwars terug het volk van de Heer herinneren. En je te die zo het wezen kennen dan dat de grens tussen de goede mensen die echt God schijnen willen en de andere kant de mensen die naar de wraad zoeken en haar volgen willen, dat die lijn echt wel eens rug terug de christenheid en de tsjerken herinneren kan. Dat uiteindelijk is er nog heel tijden de antyteze, de tegenoverstelling van 2 groepen mensen, terug uit de psalmen en het Oude Testament. Maar wat over het Nieuwe Testament? Nou, daar kunnen we een andere keer wel eens naar zien. Nu moeten we vanzelfs ook zien naar de Romeinenbrief en zien hoe het 3e hoofdstuk valt in het verband
met het hjirre schreeuwen en het letteren. Dan zorgen we dat het eerste hoofdstuk van de Romeinenbrief, Paulus zei dat het is min te stellen met de minsken. Hij zei, de minsken hebben God de recht getakeerd, ze hebben aangoorden kennen, ze willen niet met God te maken hebben, en toen had God uiteindelijk zijn van, ik liet ze maar oer aan hun verkeerdens, en zien wat er van hen te lane komt. Nou, dat is net goed. Het is verschrikkelijk wat er uiteindelijk van terugkomt. En de meesten weten net eens meer wat ze binnen. Ze leven als de besten. En ze weten net meer wat er een man is of vrouw is. Ze zijn heel en dal op het doel rekken. Maar de tsjerken in Rome, daar binnen Joden en net Joden. En de Joden denken, ja, maar dat binnen verkeerde mensen. Dat binnen de net Joden, dat binnen de heidenen. Die binnen zo west. Maar wie binnen oors, want wie hebben de wet van de Heer. Maar dan in het tweede hoofdstuk zei Paulus, ja maar zij is net. Jullie hebben toch de wet wel, maar jullie leven er net naar. Jullie houden jullie net aan de wet. Aan de buitenkant lijkt het heel mooi, maar het is net zo. Want de meesten van jullie, die rekken je net met God. En die gaan haar eigen zin. En je kan wel mooi praten, maar je volgt je de wet echt net. Dat in die zin is het maar je net beter. Je leeft je echt net zoals God het wil. En dan komt er dus met die teksten dat we krijg nation hebben. En alles wat er daarin staat is dat in de psalmen staat dat God lezen het volk dat buiten God stiet, dat die het min dien hebben. En dat die de wraak van de Heer verdienen hebben. Maar in Jesaja zei het dat het extra west had met het volk van God. Uitnomen sommigen die zich wel houden willen aan God en die zich bekeren willen. Dat het lijkt erop dat uiteindelijk alle mensen uit haar zelfs verkeerd binnen. En dan zullen we in hoofdstuk 3, het 23ste vers, 23 en 24, zullen we dit. Dan schreeuwt Paulus, alle gjirre hebben ze om zondigen en daarom moeten ze de heerlijkheid die God jouwt missen. En ik in 24, maar ze worden vrijsprutsen enkel alleen terug zien geneden vanwege de verlossing in Christus Jezus. Dat we zeggen dat voordat de mensen Jezus kennen leren hebben, dat het net goed met haar is en dat ze in een zonde leven. En dat ik voordat we opnieuw binnen, dat we ook sûnders binnen. Die net verlost binnen en die dus geen mensen binnen. Dat zei Psalm 1. Aan de andere kant is het ook zo dat als we ook weer binnen, dat we dan nog net God in alles kennen. Want het Oude Testament en ook de Heer Jezus jouwt een keervetting van de wet van de Heer. We kunnen dat vinden in Matthäus 22. Daar zei de Heer, du zult de Heer dien God lief hebben met dien hele hart, dien hele ziel en dien hele verstaan. Dat is het grote en allervernaamste gebod. En het twadde stiet er liek mij, du zult die naaste lief hebben, zoals die zelfs lief hast. Nu moeten we goed begrijpen dat God lief hebben met alles dat we hebben, dat geen dat dwaan kan. We kunnen tegen ons best waan, maar al uw stiet, al uw bezittingen, al uw geld, al uw liefste mensen, vrouw, baas, willen we die opofferen aan God, omdat we hem meer lief hebben dan alle andere dingen in dit leven? Dat kan toch geen een. Dat in die zin komen we alle jaren tekort. Ook als we wiere christenen binnen. En in die zin zondigen we. En zoals ze kennen, wat zondigt, die is een zonder. Nou, maar zo praat de Bibel er net over. Het woord zonder betekent in de Bibel haast altijd mensen die God net kennen of net kennen willen, die zijn woord net lief hebben, meer als wat de woord zegt, en die net naar Gods geboden leven willen. Dat binnen de sûnders.
net minsken die graag de Heer het zien willen, die een hekel hebben om verkeerde dingen te doen, maar toch nou en dan weer in zonde vallen. In zonde libje, in zonde vallen. Twee verschillende zaken. Johannes had het erover in zijn eerste brief, en we zoeken dat in de eerste brief in het eerste hoofdstuk. Daar staat er in versen 6 en 8. Als we in de zonde libje, als we in het zuster libje, dan kunnen we net in Christus wezen. Als we blijven zondigen en dezelfde dingen weer oor en oor doen, en ons er net van bekeren, dan kunnen we net zeggen dat we in Christus binnen en dat we een christen binnen. En dan ook, als we zeggen dat we geen zonde hebben, misleiden we onszelf en spreken we net de waarheid. Er zijn twee gevaren. Aan de ene kant, als we altijd zeggen, we zijn sûnders, krijgt als iedereen, dan is dat net het woord van God. Mensen die zondigen en zondigen blijven, en die zeggen, maar we zijn alle sûnders, dat is geen zaak van praten. Zo spreekt het woord van de Heer net. Want als we zo leven, dan zijn we geen christen. Johannes is de tiererklaring. Aan de andere kant, geen een kan zeggen, ik ben uit mezelf zo rjochtfeardig. Want als een zondigt en net een kan zich compleet houden aan het woord van God en het leren van Jezus en zijn apostels. Dat, we kunnen net trots wezen en deel zijn op andere mensen. Als het net voor Gods genade was had voor ons, dan zullen we krijgelijke min wezen als alle andere mensen. En het is alleen nog de genade en de liefde van God die ons verhoord en verhoren had. De echte christen hoeft net altijd naar de wetten zijn, hoe we nou leven moeten. De ware christen moet zijn naar Jezus Christus, die kruisige is voor ons. Hij is voor mij staan. Hij had zijn leven gedaan en hij had hemzelf pijn gelitten op een verschrikkelijke manier aan het verschrikkelijke kruis. En daarom wil ik hem volgen. Ik wil zijn tjener wezen en ik wil alles doen wat hij wil dat ik doe. En daarom wil ik voor hem leven. Maar ik weet, ik kan het net perfect doen. Maar dan kan ik betrouwen dat God mijn zonden vergaan wil. Ik hoop je dat je teruggaan wil met het útplúzje van de Bibel, om die kennen te leren, om zodanig God kennen te leren in zijn liefde. En dat stoot ik, God zat zien was. Ik hoop dat je teruggaan wil met ons, met de wrakselingen, met het woord van de Heer en met de vraag. Aan de oren keer.